we staan hier aan de ingang van de show hier in Bobbejaanland de Battle. En Domien is een van de bikers en ik ga hem 5 vraagjes stellen. Domien, misschien kunt je zelf even de show toelichten. Ja, dus de show gaat over ruiters en BMX'ers. Het is eigenlijk een battle, dus eigenlijk, ja, dus wij geven eigenlijk een show van BMX'ers. Maar omdat er ruiters bij komen, is het eigenlijk een battle. Allee, we gaan eigenlijk battelen tegen elkaar. Dus de ruiters tegen de bikers, voor wie dat het parcours eigenlijk mag hebben. Er komen toch vrij veel toeschouwers naar de show. Dus ik kan me inbeelden dat dat een schoolpunt is. Is er misschien iets ritueel of iets dat jullie samen in groep of individueel doen om de zien over wat je Eigenlijk niet, want wij doen eigenlijk, we hebben nu 4 maanden show gedaan. De eerste 2 keer hadden we wel wat stress, maar omdat wij dat elke dag doen, hebben we daar eigenlijk nu totaal geen stress meer voor. En wordt zo'n show niet meer een tijd staan, is er altijd nieuw en nieuw? Ja, inderdaad, dat is, ik zou zeggen dat het saai is na een tijd, maar omdat wij, dat is eigenlijk een team dat wij hebben hier in Bobbejaanland, dus we maken altijd plezier achter de schermen. Tijdens de show doen we zotte dingen, met elkaar, dat is altijd wel tof. Ja, want ik ben ondertussen zelf al 5 keer geweest en je merkt ook wel dat er al wel iets anders is. Ja, heel spontaan. Straks terug dat je kunt doen. Ja, in de show is de strafste stunt eigenlijk op het einde. Dan door Bram, dus met een team BMX'er, die doet dan dubbel tailwhip. Dat is zijn BMX, laat hij 2 keer ronddraaien over het paard. En dan doe ik backflip over het paard. Ja. En dan ook de trialler, dus het zijn 2 BMX'ers en een trialler. Die staat dan op de schans en dan doe je daar zo backflip naast. Dat is eigenlijk het einde van de show. Ja, want het einde wordt inderdaad wel. Ik heb ook gezien, er wordt vuur gespuwd en er zijn over het vuur. Gebeurt er wel eens dat iets misgaat? Ja, tuurlijk. We hebben eigenlijk iets misgaan in de show is eigenlijk nog niet echt gebeurd, maar meestal hebben we iets kapot aan onze fiets of wij moeten over het vuur springen, het touw van het vuur dat gaat kapot, dan moeten wij, Thomas, de presentator van de show, die kan dat zo goed dat die verandert dan zo de show en uiteindelijk loopt het altijd wel goed af. Ja. En nu, BMX zelf, voor mij lijkt dat goed onderschat en hoort er niet altijd zo heel veel over. Maar is dat het moeilijk? Ik kan me inbeelden dat je bijvoorbeeld evenwicht kan houden, zoals ik denk dat dat Jorik was. Ja, Jorik, dat is het trialler, dat is vooral evenwicht. Ja. Want ik en Bram, dat is in de lucht, dat is toch wel ook wel techniek. En het is vooral veel oefenen en dingen proberen. En ja, er zijn bijvoorbeeld skateparken dat je een zachte landingen en zo, dat je als je iets nieuw oefent, dat je dat eerst kunt doen op een zachte landing en dan pas overgaat naar echt de harde landing van de beton of het hout. Ja, en dat oefenen dat gebeurt dus niet in clubs en organisaties? Nee, er zijn verschillende skateparken in België en we doen dat gewoon met onze vrienden en tegen elkaar, zo van probeert jij dat en zo word je eigenlijk altijd beter en beter en elkaar pushen om dingen te doen. En hoe lang is het gedaan? Ik doe al 6, 7 jaar. Jullie doen deze show, die loopt morgen al op zijn einde, jammer genoeg. Zijn er nog evenementen of kleine shows waar mensen naar kunnen? Ja, misschien volgend jaar is er een Battle 2, dat weet ik helemaal nog niet. Maar wij hebben een team, Getting Insane, en wij geven demo's en demonstraties. Maar dat is, wij geven dat vooral gewoon waar wij shows kunnen geven. Doen we dat niet over heel België, soms het buitenland, dat hangt er vanaf waar dat wij worden gevraagd. En ze kunnen Getting Insane ook op Ja, we hebben een Facebookpagina, dat is Getting Insane, gewoon op Facebook opzoeken. Dan kun je liken en dan kun je zien wanneer we shows doen en zo contact met ons opzoeken. En we hebben ook een website, gewoon gettingsane.nl. Oké, dat is heel interessant. Dankjewel, Domien. Graag gedaan. Zeker de 500 keer van genoten. Ik kom morgen ook nog eens kijken. En ja, Dankjewel.